meest mooie feest van Nederland! De keten is beuk. Beuk, bij het beenhok. Een prachtig mooi plakje op de brood. Ik zie in huis een bekende vrieswagen worden zijn. Ja, bekend, weet ik net. Weet je, hij valt zo mij daar. Ik zeg, meisjes zo nog was een filmpje, dat bedoelt. Er zijn nog steeds heel veel mensen die net weten dat ik een Chinese achtergrond heb. Maar het was zo. Wist je dat ik wel een bierkrat stapelen was? Bierkrat staat? Nee, maar nee, dat gaat weer al meteen. Maar nee, ik kom hier gewoon voor het bier. Nee, dan wil je nog net echt opvallen. Ja, ik voel al een dikke bende, die kratten daar overal. Maar ja, nee, hou me net meer aan. De drink zal je even leeg. Ja, dat is wel een mooie hobby, hè. Ik ben van Beunhok BV, ja, de Ierrechter. De Ierrechter, en wat doe je bij de Beunhak? Ja, voornamelijk bier drinken. Waar kom je vandaan dan? Uit de Groningen, Niekerk. Ja, we moesten een bierkraan drukken, hè. Oh, je hebt ook meegedaan. Met de man nemen, zeg maar. En hoe was het? Ja, niet zo best. Hebben jullie niet gewonnen? Nummer 23. Nummer 23. Ja. Maar dat is mooi onderaan. Dat is ook een talent. Ja, toch? Nee, dat is niks van mij. Ik ben wel iets jonkje en mijn collega die zit direct. Maar niet wat groter, maar dat weet ik niks. Dat zijn er niks voor ons. Ben je met waren, je trekt nog geen bierman. Ja, doe je er op zich best wel een weekend. Door wie volgende hier mee strijden? Nou, praten we dat nou aan?